We zijn begonnen om mensen met beperkingen zinvolle dagbesteding en werk- en leertrajecten aan te kennen. En dan hebben we gedacht om dat te doen. Het pand is hier leeg en het idee weer er al langer. En ik heb in een instantie werk wie kleer en Sjoerd wie kleer ik bij zijn werk. Dus zaten we hier begonnen. We proberen zinvolle dagbesteding te gaan. We werken in het bos, bij vogelzangstaten. De tuin onderhouden we hier in het dorp. Alle dingen wat mensen graag willen. We proberen alles te doen. Het contributiehuisje, we bezwaren de bedskippen van de Spar. En in het atelier hebben we al hier spullen waar we beplakken. Houtwerk, vogelhuisjes, brievenbussen, porselein. We nog appeltaarten op bestel. Het lunchcafé hebben we hele dagen hier. Dus men kan eigenlijk, we hebben een hele diversiteit aan werkzaamheden. En dat is denk ik uw sterkste punt. Een prutte dingen zodat men kiezen kan van nou, dit vind ik leuk of dat vind ik leuk. We werken per dagdeel. Mensen die het moeten werken bij middags binnen. En zo proberen we wat dat te switchen. En wie zie je eigenlijk wat de werk op maat. Wat mensen leuk vinden, wat ze graag doen willen. En wat ook een zinvolle besteding is voor de hele dag. Nou, eigenlijk zijn we begonnen met helemaal geen medewerkers. En ze staan gewoon is dat we wat groeit. De ZML-squallen in Damwoord, Leerwegzorg in Drachten. Op dit moment is er nog een squalle in Greens. En men vraagt een stageplak en mensen rennen je stage voor 3 maanden. Ze vragen vaak verlenging gewoon, wordt 6 maanden. En dan blijven ze hier hingen omdat ze het leuk vinden. En dus op die manier kregen we de medewerkers. Dus het is een bedrijf wat in het leven staat in het dorp en we willen meedoen in het gewone leven van alle dag. Mensen die hier komen, die zorgen ook dat een lunchcafé ook rundwerk kent voor mensen met beperking. En dat ze prima dingen meisje kennen in het atelier en dat we de tuin onderhouden kennen en dat we sociaal meedoen in alles. En dat is onze belangrijkste dingen wat we eigenlijk zien laten willen. En we willen graag dat de jonge mensen hier groeien. Je werkt al je jonge mensen, zitten al hier om maar 20, 24 en die ben nog net uitgeleerd. Dus uw taak is dingen voordoen en wat kunnen ze daar zelf in doen. Het is, we willen net pamperen. Dat is net de intentie. Het is hun eigen ding en daar gaan we voor.